Hallo jullie. Zo, goedemorgen. Hallo allemaal. Wat een goed begin van deze vlog. Hallo allemaal, ik ben Rutger en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe vlog. Ik ga vandaag naar Amsterdam en niet zomaar, want ik ga zo meteen optreden met Teske. En je hoort nu al het liedje op de achtergrond trouwens. Ik heb te veel te vertellen aan het begin van deze vlog. Dit is nu al chaotisch. Ik wil ook nog zeggen dat ik in mijn nieuwe auto zit. Daar begin ik anders even mee. Het is, je ziet hem nu van de binnenkant. En nou ja, goed. Dit is echt zo chill. Ik kan dus mijn iPhone laten streamen naar de auto. En dan hoor je dus nu de muziek. Ik ga zo meteen oefenen. Dit is het liedje. Dus ik ga zo meteen naar Amsterdam om met Teske op te treden. En we gaan eerst nog even repeteren. En 's middags is dan het optreden in een hotel. En ik ga jullie vandaag meenemen. Dus laten we gaan. Hoe vet is dit trouwens? Een achteruitrijcamera. Het slaat helemaal nergens op, maar het is wel leuk. Ik ben inmiddels halverwege de reis en ik ben eventjes gestopt. Want mijn oog doet zo irritant. En het is nu al 3 dagen aan de gang. En volgens mij heeft het iets met hooikoorts te maken. Ik weet het niet zeker, want verder, mijn neus of zo doet niet moeilijk. Maar mijn ogen, ik heb contactlenzen. En ik weet niet of iemand anders daar ervaring mee heeft. Het lijkt alsof ze de hele tijd uit willen vallen. Ik heb nu even gedruppeld, dus daarom is mijn oog heel erg aan tranen. Ik hoop dat het helpt, maar met dit oog zie ik gewoon nu helemaal niks. Niet zo veilig ook met de auto rijden. Maar ik hoop dat het beter gaat. Ik ben bang van niet, want het was de afgelopen dagen ook wel echt irritant. Maar ja, het is niet anders. Even een oogje in het cel houden. Ik ben inmiddels gearriveerd. En we gaan nu de eerste repetitie doen. Spannend! We hebben net even gerepeteerd en het was heel erg leuk. Dit is de eerste keer dat ik met live begeleiding iets heb gespeeld. Ja, cool. Dus, je hebt jezelf natuurlijk begeleid. Ja, dat is waar. Maar dat ik niks hoef te doen. Dat het gewoon vanzelf gaat. En hoe vind je het? Ja, super tof. En ik ben heel erg benieuwd naar het optreden. We gaan zo meteen dus richting het hotel waar we gaan zingen. Ja. En dan gaan we daar nog even soundchecken. En ja, nog even oefenen denk ik. Spannend. Ja, let's go. Yo. Tof. Het opbouwen is al bijna klaar. De set die staat. Teske staat op het podium klaar. Licht is er. En nou, hier komt straks iedereen te zitten op kussentjes en alles. Superleuk. En nou, het ziet er hartstikke zomers uit hier. Een beetje draaien aan wat knopjes. En dan lukt het wel. Oh. Kan jij Rutger even helpen met zijn microfoon? We hebben net gesoundcheckt en het ging heel erg goed. Het was heel erg leuk. En nou, we gaan zo meteen optreden. Dus het is nu allemaal nog eventjes te eten. Heel charmant. Maar ja, het gaat goed komen. Alleen, ik heb dus troubles met mijn lens, zoals ik al zei. En ik heb hem nu weer eventjes uitgedaan. Dus hier zit mijn lens in. Als het goed is. En ik hoop dat het gaat helpen, want ik kan niet echt iets zien nu. Maar het komt wel goed. Inmiddels stroomt iedereen binnen en zit iedereen lekker aan een cocktail. Hoi. We gaan echt beginnen nu. En we gaan het nummer nu voor jullie spelen. David, omdat hij in LA zit, kan je natuurlijk niet met mij zingen hier. Maar ik heb volgens mij een gast uitgenodigd die niet minder waardig is. Ik heb Rutger, die gaat het nummer met me zingen. Superleuk. Ik heb er heel veel zin in. Ik vind het wel heel spannend. We gaan hem hier echt voor de allereerste keer spelen. Dus ik nodig Leon, Frank en Clemens uit om op het podium te komen. Woe! Oh,
maak een selfie, uploaden, val ik in de smaak. En ik denk, ben ik leuk zo? Ben ik leuk zo? Vind je zelf eens leuk, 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 leuk genoeg? Vind je zelf eens leuk, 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 leuk genoeg? Vind je zelf eens leuk? Trust me, je bent leuk genoeg. Zo, het zit er al op. Het optreden zit erop. En ik heb lekkere ijsjes gegeten, met iedereen op de foto gegaan. Ik ben totaal vergeten te vloggen. Ik weet het, ik ben de slechtste vlogger van Nederland. Maar we gaan het even hè? Ja. Heel gezellig. Als dat maar goed gaat. Nee, het gaat goed. En ik ga nu naar iets anders. Het is een verrassing. Dat zullen jullie zo wel zien. Yo. Doei. Hey man, ja, gaat goed. Hey, hoi, Jessica, hoi, hoi. Het masterplan. We gaan nu richting Zwijndrecht toe. Ja. En daar gaan we Manuela verrassen. Het is een uur en een kwartier rijden. Dus we moeten nog wel even flink doorgassen. Yes. Wij doen op de achtergrond onze victory dance die we al hebben. Ja, want het is, heb ik nog even uitgelegd. Het is een strijd tegen een ander team. En tegen Giel en Stefan. En wij moeten dus iemand blijer maken dan zij. En dat gaan we dus doen bij Manuela. Ja. In Zwijndrecht. En dan gaan we nu naartoe. Let's go! Tot zo! Tot zo! Ik ben inmiddels in Zwijndrecht. Dat was ver rijden zeg, maar we zijn er. En wat ik trouwens vergeten was te vertellen. Ik wist hier ook niks van hè, vanmorgen. Ik werd gewoon halverwege de dag gebeld door Thomas van Stuk TV. Of ik dit wilde doen. En ik zei, tuurlijk wil ik dat doen. Dus het is ook voor mij een verrassing. En nu gaan we Manuela natuurlijk ook verrassen. Dus let's go. Oh ja, trouwens na het optreden kreeg ik deze zak kabelspek. En ik heb hem ongeveer al helemaal opgegeten tijdens de rit. Dus ik hoef ook niet meer avond te eten. Nou, eigenlijk wel. Ik heb honger. Maar, nou ja, goed. Laten we gaan. Nou, wij gaan volgens mij die kant op, hè? Nee, ja, ja, nog we hebben nog één verrassing voor jou, Rutger. Een verrassing voor mij? Ja, precies. Er zit natuurlijk wel Stuk TV en Fris Chicks. Ja. Dus ja, we hebben nog wel... Een schepje er bovenop doen we. Oh jee. We gaan niet zomaar je aan laten bellen. Oh jee. Had ik... jij moet... Oh nee. Nee, wat is we dit? We willen niet dat ze je meteen herkent. Oh. Shit, we gaan niet... Waarom? De vraag is of jij... Ja, zodat ze niet meteen ziet dat jij het bent. Oké. Dan ga je een gesprek hebben. Ja. Over de eindexamen. Dan moeten we nog even kijken of je een andere stem kan doen. Of dat wij het gesprek doen en dat jij weer maar zwaait. Ja, is goed. En dan... Oh, wauw. Ja. Dan... Leuk. Een kip ook echt. Ja. Oh my god. Een kalkoen. Ik kan heel goed kalkoengeluiden nadoen. Daarom. Maar misschien weet ze dat. Hey, we worden inmiddels uitgenodigd om hier om te kleden. Bij deze lieve mensen. En kijk, ze hebben hele leuke honden. Hoe heet deze? Dat is Sam. Ah, die is vet leuk. Jij bent ook leuk hoor. Oké. Nou, onherkenbaar. Ja. Zie je mijn ogen nu niet? Ik zie jouw ogen wel. Ja, je ziet wel, maar je moet een beetje je ziet jij naar beneden kijken. Ja. Nu zie je niks. Nee, ik ook niet. Ze zegt eindelijk terug van werk. Ik zeg weekend. Nou, dat is nou, ook. Dus gaan we de weekend even goed inluiden. Oh my god, oké. Okay. We gaan gewoon. De grote onthulling is net al geweest. En we zitten nu thuis bij Manuela. Hallo, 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 hallo. Nou, en ja, het was wel even schrikken, hè? Ja. Ja, maar sorry daarvoor. Maar nu is het leuk, toch? Nou, sorry daarvoor. Ja. Nou, voor de schrik alleen. Ja, dat is waar. Manuela komt volgende week ook naar de gathering. Maar ze is bang dat het misschien dan heel erg druk is. En of dat ik min hoef te sjouwen. Dus, want ze heeft een cadeautje, zegt ze. Dat is ze nu aan het halen. En ik ben heel erg benieuwd. Ik vind het zo bijzonder. Dit is want echt heel lief. We hebben net de buurjongen verrast. We hebben nu Manuela verrast. En nu wordt Rutger ook nog verrast met een cadeau. Ja. Het is niet ingepakt. Van Manuela. Dat hoeft niet. Ik wow. Kijk nou! Super cool! Soort, helemaal soort 3D geschilderd. Ja, dit is zo tof, hè. Dit is zo tof. Kijk dan! Oh, deze ga ik ophangen. Deze is echt heel erg leuk. Deze is echt heel mooi. Verrassing wow. Maar kijk, het is een soort 3D. Ja, precies. Dat is vet. Super vet. Koei erop om zoiets te maken. Oh, dan ga ik je ook nog even een knuffel geven. Oh. Een vlogknuffel. Super leuk, maar die ga ik echt ophangen. Iedereen is verrast vandaag. Oh my god. Okay. Super lief. Doei! Doei! En tot volgende week! Tot op de gathering! Succes met de examens! Doei! Straks zijn we hier op vlag!
Ja, precies. Geslaagd. Doei. Doei. Dat was super leuk. Ik ga hierbij gelijk de vlog afsluiten, want ik ga weer richting huis. Ik hoop dat je het heel erg leuk vond om naar te kijken. Het was echt zo vet om te optreden. En daarna ook nog eens Manuela onverwachts te verrassen. Super leuk dat je met zoiets kleins iemand zo blij kan maken. Ja, dat vind ik heel erg bijzonder en daarom doe ik dat heel erg graag. Heel erg bedankt voor het kijken en ik zie jullie de volgende keer weer. Maar tot die tijd, stay fabulous. Doei.